Goeiedag iedereen, welkom terug te Sint-Niklaas. Nog enkele leuke luchtbeelden. Ja, wie dat in de provincie Zeeland woont, is ook vaak Sint-Niklaas omwille van het openbare vervoer. Ook de verbinding aan het station, die de mogelijkheid om snel te reizen door naar Antwerpen of Gent, of eventueel Brussel met de overstap, maar ook natuurlijk de fietssnelweg F411 is nu bijzonder aantrekkelijk. Dus met je fiets natuurlijk tot een bepaald punt hier en dan je overstap. Of eventueel zelf doorfietsen naar Antwerpen. Het kan allemaal, dus bijzonder positief. Misschien nog wat luchtbeelden, maar kom ook aan het station met de vele lijnbussen. En nog enkele leuke omgevingsbeelden.